Gespannen werd er dinsdag naar minister-president Rutte en minister De Jonge geluisterd. Zouden er mogelijkheden zijn om Jera On Air dit jaar door te laten gaan? Voorzitter Sjoerd Emels had nog een klein sprankje hoop op groen licht om het festival in het laatste weekend van juni te kunnen organiseren. Voor ons geen uitsluitsel of we wel of niet door kunnen gaan. Dus zo staan we er ook in, al een tijdje. Alles staat in de startblokken, alles is eigenlijk geregeld. Alleen we weten dus niet waar we vandaan zijn. Hoe lastig is dat voor jullie? Ja, dat is wel lastig. We zouden graag zien dat er een plan werd getrokken, of een schema waarin bijvoorbeeld aan wordt gegeven, vanaf dan is er dat mogelijk met zoveel mensen, vanaf dan is er dat mogelijk. En ja, wanneer zou het echt weer helemaal mogelijk kunnen zijn, dan weten wij ook wat we kunnen organiseren, of we het helemaal kunnen organiseren of misschien zelfs helemaal niet. In tegenstelling tot de duidelijkheid in het Verenigd Koninkrijk en Frankrijk zijn de vooruitzichten in Nederland totaal niet helder. In Engeland hebben ze een heel duidelijk schema gegeven en daar zou het vanaf 21 juni bij gelijkblijvende maatregelen en vaccinatiesnelheid dan zelfs helemaal opgeheven kunnen worden. En dat zou voor ons dan natuurlijk fantastisch zijn, alleen lopen ze daar helaas wat voor. In Frankrijk is het ook heel duidelijk, dan zeggen ze 5000 mensen op 1,5 meter en alleen maar zittend. Ja, dat zou dus voor ons ook betekenen dat we nu niet het festival kunnen houden. Maar goed, dan weet je wel wat er mogelijk is of niks is. De kaarten die verkocht waren van vorig jaar, die hebben we bijna allemaal door kunnen schuiven. Heel veel mensen hebben hun ticket gewoon gehouden. Ze mochten het ook gewoon teruggeven, dat was geen enkel probleem. Maar heel veel mensen hebben gezegd nee, we blijven trouw. En sindsdien hebben we eigenlijk gezegd, we gaan geen kaarten verkopen voor een festival als we niet zeker weten dat het doorgaat. We hadden een reserveringssysteem bedacht, dat mensen wel konden reserveren zonder dus geld aan te betalen. Alleen dat vinden we nog steeds lastig als we iets moeten gaan verkopen of reserveren voor een evenement waarvan we gewoon helemaal niet zeker weten of het wel daadwerkelijk plaats zal gaan vinden. En de bands, hoor je daar nu iets van? Zijn die al nieuwsgierig of krijg je daar nu al mails van? Het begint nu al te komen, ook omdat festivals om ons heen afvallen en wegvallen. En dan krijgen we daar te horen van, de festivals in Duitsland zijn weg, daar zijn er een paar weggevallen. In Frankrijk nu Hellfest is weggevallen, dat is een heel groot festival waar heel veel van onze bands staan. En dan gaan ze wel kijken van die tour lijkt erop dat die mogelijkerwijs niet gaat plaatsvinden. Wat gaat Jera doen? En dan geven wij dus aan, vooralsnog plannen we gewoon door. Maar we houden jullie op de hoogte. En alles wat we in ieder geval kunnen doen is dan mocht het niet door kunnen gaan, dan geven we ook aan de bands. Dat we dan kunnen schuiven naar volgend jaar. En gelukkig zijn ook heel veel bands al meteen al bereid om te zeggen van mocht dat gebeuren, dan zijn we er volgend jaar ook wel heel graag weer bij. Ja, heel veel mensen vragen ook inderdaad al, omdat ze toch zien dat er evenementen bijvoorbeeld naar september gaan. Van wat gaat er bij jullie gebeuren? Kunnen we komen? Kunnen we wel tickets gaan kopen? Dus ik denk inderdaad als het wel mag, dan wordt het denk ik wel een heel groot succes. Onlangs kondigde Paaspop al aan het festival te verplaatsen naar september. Maar voor Jera On Air is dit geen optie. We willen eigenlijk ook het festival zo laten zijn zoals mensen Jera On Air kennen. Dus gewoon volle bak. En met 10.000 man, met Amerikaanse bands, met mensen uit heel Europa. En dat zal zelfs in september denken wij nog lastig worden. Heel misschien, eind september hebben we 50-jarig bestaan van het jongerencentrum de Jera. Dat we daar nog iets aan koppelen. Maar dat zal dan heel iets anders gaan zijn. En Jera On Air, als we het dit jaar niet zouden kunnen doen, willen we dan gewoon weer volgend jaar, eind juni, in volle glorie neerzetten.